De meeste vrouwen die op de wijze achter de ruten zitten, komen uit eerstbloklanden als Roemenië en Bulgarije. De GGD die je nou alle 4 kantoor had, verneemt dat ze vaak net sterk stenen tegenover haar klanten. Voor seks met condoom is de vraagprijs ongeveer €30. Soms komt er een man langs en die biedt de dames €100 om te vrijen zonder condoom. Nou, dan is het voor sommige dames moeilijk om daar nee tegen te zeggen. Ja, zij werken hier, hebben soms kinderen in het land van herkomst waar ze voor moeten zorgen. Ze hebben rekeningen om te betalen. Ja, dus ze voelen toch die druk om geld terug naar huis te sturen. De GGD wil daarom dat de vrouwen beter voor haarzelfs opkomen. Organisaties, als Vier Friesland, worden inschakelen om daarbij te helpen. Intussen houdt de GGD alle tiesjes een sprekoren op de wijze, om zo de drompel om erin te rinnen zo leeg mogelijk te houden. Alle weken krijgt de zoensdienst zo'n 10 prostituees door de vlier. Ze krijgen anoniem voorlichting, worden onderzocht en kunnen haar insuleren tegen hepatitis B. Van de vrouwen die wij hier jaarlijks zien, heeft tussen de 13 en 20% een SOA. Over het algemeen vertellen de vrouwen die hier komen dat ze altijd met condoom werken. Ze mogen zich standaard 4 keer per jaar bij ons komen laten testen. Maar wanneer er een keer een condoom kapot gaat of wanneer het wel onveilig is gebeurd, dan kunnen ze bij ons komen. Op een wijze werk je naar alle gedachten meer dan 200 prostituees.